Nou, goeie. Goedemiddag. Ja, dit is wel hoor, hier. Ja, wat ben je man van? Oh, het ijzer. En dat maakt allemaal fot, maakt allemaal de bak in. Daar ben we de hele middag al met aan het klooien. We hebben er nog niet een stuk ijzer in. Maar je bent een vrijwilligers van de voetbalclub? Ja, van de voetbalvereniging Drachten, ja. En woensdagsmiddags zijn wij hier altijd met een ploegje aan het werk. Maar ja, dan ben je wel een half uur met die goal aan het klooien. Zal ik ook even wat doen, jongens? Nou, dat zou ik nog niet zeggen, maar... Dat zal voor het eerst vanmiddag zijn. Wij een vriendenclub zijn. Ja. Ja, het is meer dan goede kennissen. Ja, hè? Ja, het zit wel iets dieper. Vrienden is te. Nou, dat zal me helemaal nooit lukken. Nee, Van dat moet van twee kanten komen. Dus, Nee, maar vrienden vind ik een groot woord. ja. Oh ja, oké. Maar je bent wel vaak samen dwalen. Ook buiten dit door. Ja? Dat zeggen ze al, we doen samen kantinedienst. Ja. En als we hier zijn het voetballen bekijken, dan zitten we vaak bij elkaar. Dus, Je biedt om elkaar wat te vieren. heel goed. Ja. En hoe is dat? Fijn, waardevol. En mooi voor de club? Mooi voor de club, ja. Ja. Dat is voor de club. Hey, Geert, Kom onze baas aan. wat is de baas? Nou moet je hem echt aan het worden. Nou, nee hoor. Goeiedag. Slavendrijven, zeggen wij al. Ja, je moet een beetje het werk horen, hè? Ja, hè? Ja, weet je. Ja, ze kent het zelf, hè? Dat is maar een beetje leidingen. Ja, Jo bent dan de baas. Ja. Nou, dat noemen ze zo, maar ja, zij is ik ben het, maar Nee? Dan krijg ik consumptie verder net. ik kan, Oh. dus we moeten een beetje, ja, erop roemen en zo, hè? Met de jongens daar is erbij, hè? Ik kan hem zo meenemen, jongens. Hoor. Ja, hoor. Ben je nou de enige die het zwieren werk doet? Misschien maar ook. Praten zou ik er nog. Ja. Je trekt een beetje bij. Ja, waar horen we erom? Ja. Leuk. Het is een mooie club. Het is echt een familieclub. Mensen die hier werken, die zitten in de kantine. En, nou, het best altijd met voetbal. Er is wel een kleinzoon, mijn zoon voetballen hier en mijn schoonzoon. En het rijden kleinzoon, dus en dan best alweer op veld. Dus dat is leuk. Ja, dan is het wel mooi om nog wat te doen voor de club. Zo is dat. Dat is de winst voor de vereniging. Je hebt weer aardig je best hier. Ja. Oh, dat levert wat op. Ja, dan ben je de hele middag al met die containers bezig. Wat denk je dat er in zit? Oh, hetzelfde. Oh, die paar flesjes. Nee, dat weer. Het is ook nooit goed. Nee, inderdaad. Die helft voor jou en dan houdt het redden hout. Oh ja. En dat zit erbij, hè? Ja, hè? Jazeker. Nou, die jouw vrienden gaan in de hoes, dus.